Luister goed. Limburg, dat klinkt zo. Te gast zijn tussen het lekkerste. Uitgenodigd worden door de mooiste landschappen. Limburg, dat is proeven van. Jezelf verliezen. Elke avond. In de pracht. In het vakmanschap. In Limburg word je weggeblazen. Droom je weg met gezelligheid om je heen. Limburg, dat klinkt goed.